Tik maar je handen eruit. Het is geen schande of zo. Het is echt niemand. Nee. Oké, okay, alright, super cool. Maar je weet wel wat dat is. Ik ben er zeker van dat jullie weten wat dat is. En ik vind op zo'n dance festival een DJ, als die begint met een nummer op te bouwen, zo'n house techno dance nummer, als die zo begint met een nummer op te bouwen, vaak zo'n opbouw, dat is enorm lang. Een enorm lange opbouw om dan eigenlijk heel teleurstellend de drop te doen. Hè? De drop, het moment dat de beat erin knalt. Dus een heel lange opbouw, heel teleurstellende drop. Om een voorbeeld te geven, er was een DJ op Tomorrowland begonnen met zijn nummer op te bouwen. Vraagt zich mee maar oldschool techno. Oldschool techno, begin jaren 90, vind ik eigenlijk wel nog de max. Like onlangs, ik was aan het rijden met mijn auto naar een optreden en plotseling op een autoradio zo'n oldschool techno nummer, maar ik ging echt helemaal uit mijn dak. En ik keek naar mijn radio, ik zag dat hij niet aanstond. Ja, ik had een platte band. Dus ik was te laat op mijn optreden, dames en heren, en dat was een optreden, je had nooit geloven. Dat was een optreden in een bejaardenhuis. Als beatboxer kwam je daartoe in dat bejaardenhuis. Doe ik het volgende, maar dan voor het publiek vol met bejaarden. Maar had die bejaarden die moeten zien kijken, zeg? En die dacht dat ik een soort van duivel was. Kruistekens, knoflook. Dat was niet normaal, die wou me daar weg. Maar natuurlijk, ik kon niet zomaar vertrekken. Ik moest verder optreden, dus ik dacht... Wat moet je eigenlijk doen voor een publiek vol met bejaarden? Totdat er plots helemaal uit het niets zo'n bejaarde riep, kun je geen Frans Bauer? Ik dacht, ja, Frans Bauer, ja, nee, ik had dat nog nooit geprobeerd. Maar speciaal voor die avond wou ik daar een keer improviseren. Dus ik begon. Direct de polonaise met de krukken in de lucht en al. Nee, het was fantastisch, maar ja, daarna terug weer niet. En ik dacht zo van, ga ik die bejaard nu echt niet kunnen boeien met dat beatboxen? Is er hier nu niemand in dat bejaardenhuis, in dat publiek vol bejaard, die het eigenlijk echt plezant vindt, beatboxen? Maar er was één iemand, dames en heren. Ze zat achteraan in de zaal, ik wist het heel zeker, want ze maakte zelf ook geluidjes. En het geluid dat ze maakte ging als volgt. Genant. Right, dames en heren, meestal is dat zo het moment dat ik vraag jullie, wat denken jullie eigenlijk dat ik naast beatbox comedy nog doe van job? Ik heb nog een vaste job hiernaast natuurlijk. Zijn er mensen die hockey willen waren? Facteur. Facteur. Nee, zeg maar. Metser. Dat is heel specifiek. Nee, maar dat is niet. Nee, nog, zeg maar. Tandartsassistent. Ziet er zo vrolijk uit dan of zo. Dat je comedie met zo'n kar van daarnet. Nee, dat is niet. Dat is geen tandartsassistent. Misschien nog één iemand? Een meester. Een leerkracht. Ziet er zo uitgerust uit. Nee. Dus ik had gewoon zeggen, dames en heren, ik ben eigenlijk animator in een bejaardentehuis.
Dat is echt waar, dat is geen mop. Wat dan die bejaarden eigenlijk soms vertellen, dat soms al comedy op zich eigenlijk onlangs wat een crea-activiteit gedaan. En aan een crea-activiteit moet er afgekeust worden, en waar begon de tafels af te keust. En plotseling zegt er een man van 87 jaar tegen een collega van mij: amai, heb jij nog iets gehoord te neus gehad? En mijn collega lijkt een beetje in shock, zegt ze: ik vind dat nu wel niet zo tof voor twin, en zegt dat toch niet? Waarop die man van 87 jaar zegt: dat is toch wel zeker, als je alleen kooks neust en de tafel dat vliegt mee in je neus. En een paar weken geleden vond ook de Max een dametje, 94 jaar was ze, 94 jaar, en zit zo aan tafel, een beetje depressief, zegt ze: ah ja, ben ik nu al 94 jaar, ga ik niet meer lang meegaan, maar als ik doe het, honey, toen wil ik gecremeerd worden en uitgestrooid in de kamer van Cecile, want dat vind ik echt een teven. Right, dames en heren, mijn naam is Candice Schiemaker, jullie waren heel goed.